Hallo, ik ben Enes, ik ben 13 jaar en dit is de plek van. Hallo, ik ben Enes, ik ben 13 jaar, ik kom uit Prezikhaaf en ik zit op Pegida Lyceum. Wat vond je het leukste aan school? Wat ik het leukste aan school vind is de talen die ik leer, bijvoorbeeld Frans en Engels. Want ik denk dat ik in de toekomst heel veel nodig heb. Ik wil profvoetballer worden en bij de interviews, als ik bijvoorbeeld bij een buitenlandse club ga spelen, gaan ze niet in het Nederlands vragen, gaan ze het in het Engels vragen. Dan ben ik alvast voorbereid. Hoe besteed jij je vrije tijd? Hoe ik mijn vrije tijd besteed is eigenlijk verschillend. De ene keer speel ik gewoon voetbal en de andere keer even voor de ontspanning ga ik gamen. Maar het meeste wel gewoon buiten spelen, want daar voel ik me vrij in. Waar word jij vrolijk van? Ik word vrolijk van als ik iets ga behalen, bijvoorbeeld als ik een Frans toets niet heb behaald. Dan probeer ik bij de herkansing gewoon alles te geven en dat wel gewoon gaan behalen. En dat is gewoon bij meerdere dingen, bijvoorbeeld ook bij voetbal. Als je de eerste kans mist, wil je ook wel gewoon de tweede kans maken. Waar ben je trots op? Ik ben trots op wat ik tot nu toe allemaal heb bereikt. Bijvoorbeeld mijn familie is helemaal heel en gewoon mijn gezondheid gaat helemaal goed. Ik ben ook trots op wat ik bij het voetballen heb bereikt. Gewoon bij Vitesse spelen en basis spelen, daar ben ik allemaal trots op. Waarvoor ga jij op de vlucht? Waar ik voor op de vlucht ga is eigenlijk... Ik ben niet echt voor insecten of dieren bang. Alleen wel bijvoorbeeld als er een horrorfilm of zo is. Dan durf ik niet te lang te kijken. Wanneer deed jij iets dat niet mocht? Ik deed iets dat niet mocht, dus één keer door rood rijden. Want dat doe ik bijna nooit. Maar één keer moest ik even snel zijn en toen reed ik door rood. En eigenlijk ben ik best een brave jongen. Alleen af en toe, op het veld bijvoorbeeld, ben ik wel af en toe vies. Op de tenen staan. Als iemand bijvoorbeeld mij uitscheldt, ga ik hem twee keer zo hard pakken in een duel. Wat is het mooiste cadeau dat jij hebt ontvangen? Het mooiste cadeau dat ik heb ontvangen is... Ik ontvang niet veel cadeaus, alleen ik ontvang goede nieuws. En dat is net een cadeau voor mij. Als we praten met de familie in Marokko en ze zeggen dat het goed gaat, dan is dat wel een hele mooie cadeau om te horen. Waar kun jij hulp bij gebruiken? Waar ik hulp bij kan gebruiken is bijvoorbeeld school. Hier bij Prezikhaaf University krijgen we extra uitleg over bepaalde stof. Ik heb zeker hulp nodig bij voetbal, want iedereen heeft wel slechte punten. En bij mijn slechte punten wil ik ook gewoon hulp van iemand die dat wel gewoon goed kan. Mijn slechte punten is bijvoorbeeld, ik moet vaker durven in te dribbelen als ik opendraai. Ik ben meestal, als ik opendraai, speel ik hem zijkant breed. Maar ik moet gewoon doordribbelen en dan kan ik iemand wegsturen. Welke gedrag van anderen irriteert jou? Gedrag van anderen wat mij irriteert is als ze gaan roddelen. Je kan het ook gewoon in mijn gezicht zeggen, dat is misschien beter als je roddelt. En daar ben ik niet zo van. Waarover maak jij je zorgen? Waar ik me zorgen over maak is eigenlijk de gezondheid. Want gezondheid staat op nummer 1. En als ik bijvoorbeeld niet gezond ben, dan voel ik me ook niet incompleet. Daarnaast maak ik me zorgen ook over school. Als ik bijvoorbeeld een toets heb en daarvoor moet leren en ik later begin, dan heb je alsnog wel minder tijd dan de anderen. Welke baan zou je ooit nog willen? Welke baan ik ooit nog zou willen? Als eerste instantie is het altijd profvoetballen bij mij. Alleen wat me ook nog leuk lijkt is advocaat, want daarbij kan ik mensen goed helpen. Wat zou jij gaan doen als je een grote prijs in een loterij wint? Wat ik ga doen als ik een loterij zou winnen, is sowieso mijn familie gaan helpen, dat is als eerst. Ik denk bijvoorbeeld als gezondheid en kleine kinderen gaan helpen die een ziekte hebben. Dat is denk ik wel heel belangrijk. Daarnaast, als ik nog geld zou overhouden, zou ik waarschijnlijk een huis kopen. Een hele grote tuin willen waar ik gewoon goed kan trainen en mezelf heel goed kan ontwikkelen. Wat is jouw doel en wat doe je om dat te bereiken? Mijn doel is om profvoetballer te worden en gelukkig zijn. En om dat te bereiken is discipline heel belangrijk. Hard trainen en natuurlijk kritiek goed ontvangen en positief blijven. Yo mensen, dit is Enes
Dit is de plek van. Bedankt voor het kijken en hopelijk hebben jullie genoten. Blijf je Droomwacht volgen.